Sri Sri Ravi Shankar is goeroe, weldoener en leider van de grootste vredesbeweging ter wereld. Hij bezoekt conflictgebieden, helpt oorlogsslachtoffers en bemiddelt tussen partijen. De bezitter van talloze onderscheidingen en eredoctoraten wordt regelmatig genoemd als potentiële Nobelprijswinnaar. Zijn methode is ongelooflijk simpel: ademhalen. It's the individuals who make the society, and the societies form the world community. So, the individual need to be peaceful in order for the world to be peaceful. So, we need to educate our people to handle their mind, handle their emotions, handle their frustrations. And that's exactly what I'm going to do. Sri Sri Ravi Shankar reist continu over de hele wereld om zijn boodschap van vrede en innerlijke rust te prediken. Hij slaapt maar 3 uur per nacht en bezoekt meer dan 40 landen per jaar. Voor het eerst in 27 jaar gaf de spirituele leider zelf een workshop. I always like some changes. And so I thought I should do that this time. Hoe bijzonder het bezoek van Ravi Shankar aan Nederland is, werd onderstreept door de aanwezigheid van oud-premier Ruud Lubbers. Hij kent de goeroe al 15 jaar. 2 jaar geleden was hij aanwezig bij het 25-jarig jubileum van de Art of Living Foundation. Dit is ook een hele praktische beweging, want ze zetten zich ook in om services te doen voor andere mensen. Dus als je eenmaal de harmonie in jezelf vindt, is het ook goed dat je eraan toe bijdraagt. Wat is het probleem bij de anderen? En je daarvoor beschikbaar stelt. De Weerse fotograaf Wieland Spijkerman maakt al 7 jaar foto's voor de foundation. Spijkerman maakte kennis met Art of Living toen hij na een burn-out zwaar aan de grond zat. De ademhalingstechnieken van Ravi Shankar hebben zijn leven ingrijpend veranderd. Ik ben even door een diep dal gegaan. Ik heb eigenlijk die medicine uiteindelijk keer aan de kant gegoest. Ik heb die cursus gevolgd van 3-4 dagen. En na die cursus vragen ze dus even of ze die oefeningen die ze leert, die basisoefeningen, dat is eigenlijk 10 minuten 's middags vroeg, of ze dat een maand lang iedere morgen wil doen. En dat heb ik steenvast gedaan. En dat heeft me zoveel rust en zoveel. Ik heb een eigen bedrijf en ik ben weer de oude Wienand. Gewoon lekker relaxed, creatief met dingen bezig. Ja, gewoon super. What we see today is rising stress, restlessness in people. With the economic meltdown, there is a lot of depression and people are losing hopes. So we want to bring back the hope in their lives and bring the smile and joy which everyone aspires.